Voorzien zullen we nog eens even aanvoeren mensen. Nog meer beweging. Ook dit jaar zullen we zonen van het deelnemen aan het centraal onderzoek. Er is niks goedgekeurd op afstammelingen. En ook de mini-nakomelingen van de externe zeer positief verder eerste en tweede premie stemmees. Maak gebruik van deze geweldenaar. Winnaar van de neklijst voor de 2015. Komen 4, 6.